Bom Simão, então nós estamos com outro programa de nossa seleção nacional de futebol, relacionado com um partido importante de CONCACAF Nations League. Depois da vitória grande contra San Martín de 5 panadas de perna, hoje é um dia crucial. Hoje, Corsol pode decidir seu futuro dentro da CONCACAF Nations League. Nós vamos promover back para a Liga A com um empate ou uma vitória e ela vai também classificar para a Gold Cup. Relacionado com o jogo de Jabierna contra San Martín, treinador de seleção nacional de Corsol, Diego Advocaat, está aí a palavra durante a rueda de prensa depois do partido. De heer Advocaat, allereerst gefeliciteerd met de overwinning, een mooie overwinning. Deze overwinning, wat betekent het eigenlijk voor u en onze nationale elftal? Nou, voor iedereen die erbij betrokken is het een enorme stimulans om het maandag af te maken. En hopelijk kunnen we dat stadion wat meer mensen krijgen. Ik vond het toch op zich dat een beetje tegenvallen. Het elftal verdient meer, want ze gaan echt voor het eiland. Dat is hun doel. We moeten ons kwalificeren. Als je voor de Gold Cup in 1 keer kan kwalificeren, dan heb je gewoon een goede helft, dan heb je het uitstekend gedaan. En we maken het iedereen een beetje moeilijk. En die spelen van Curaçao nationale elftal, in de eerste helft begon het een beetje stroef, maar daarna in het tweede stuk van de eerste helft was het beter. En het geheel, hoe vond u ons spel? Nou, het kan altijd beter. Er zit natuurlijk toch weer een bepaalde druk op dit elftal. Je moet winnen, je moet 2 keer winnen. Dus en als je voetballer bent geweest, dan weet je hoe moeten vaak moeilijk is. Maar dat hebben ze toch goed opgepakt. We hebben fantastische goals gemaakt. Maar we hebben het tegen een tegenpartij gespeeld die ook aardig kan voetballen. Er liepen een paar aardige spelers in. Dus maar als je 5-0 weet te winnen, dan heb je het gewoon uitstekend gedaan. We hadden vandaag ook doelpunten gemaakt. Eindelijk wat we eergisteren hadden gesproken. German Richter, 4 doelpunten. Ik denk dat het eindelijk 10 jaar later een speler van Curaçao 4 goals maakt in een wedstrijd. Hoe vond je de wedstrijd van Margarita? Ja, Margarita is gewoon een jongen om van te houden. Als je daar tegen hem praat, en dat is echt nog een jochie. Maar in het veld stond hij vanavond echt wel, wist hij wat we te doen moesten. En, we hebben er vanaf het begin in hem geloofd, toen we begonnen in maart. Toen was er nog geen basisspeler en in een van die wedstrijden die we daar speelden deed hij mee en toen liet hij al wel wat zien. Het is een handige jongen. Nogmaals, we begrijpen ook dat we nog beter kunnen. Maar een bepaalde druk die zeker in het begin op het elftal zat, ja, dat kan ik wel begrijpen. En nou, met deze wedstrijd voor zich, ja, die geven alles om tot een resultaat te komen. Vandaag hadden we ook Livano Fluminense, maakte zijn debuut hier op het eiland. Hoe vond je Livano Fluminense in het middenveld? Nou, niet goed. Sarcastisch toch? Nee. Ik moet een beetje oppassen als je zegt dat het goed is. Misschien moet je het uitleggen. Ja, nee, kijk, wij zijn echt blij met die jongen. Het is uitstekende voetballer. In Nederland zeggen ze dat het te vroeg voor Curaçao is. Ja, nou, daar waren wij ook bang voor. Maar toen had ze gezegd, jullie hoeven niet bang te zijn, want ik kies voor Curaçao. Nou, dat zijn de echte. En u heeft ook vandaag Rick Mercedes een debuut gegeven. Ja, als die jongens op die leeftijd al graag voor Curaçao willen uitkomen, moet je ze ook belonen. Toch? Ja, zeker. Dus een speler die we in de toekomst vaker zullen zien van een basis over een paar jaar. Wie? Rick Mercedes. Nou, hij is nog jong. We hopen dat we ons kwalificeren voor het toernooi. Ja, want dat is voor dat soort spelers natuurlijk een enorme ontwikkeling. We hebben zelf een aantal toernooien gespeeld met andere landen. Ja, dat is het mooiste wat er is. Wat je mee kan maken. Als voetballer, maar ook als staf. Maandag hebben we gewoon genoeg aan een gelijkspel. Hoe gaan we dan voorbereiden? Nou, we gaan nou, ten eerste hoop ik dat het bestuur toch zorgt dat het stadion wat voller komt. En want dat verdienen ze. Ja, voorzitter. Ja, zo. Ja. Want voorbereiden doen we precies hetzelfde zoals we altijd doen.
En dat heeft alleen maar winst. We hebben 1 keer verloren. Dus dan kan ik me niet voorstellen dat dat nu in 1 keer gebeurt. Nee, we gaan echt voor de winst. Depois de atender Deca Advocaat, momento para escuta, eu tenho roupa e confiança entre outros, Livano, como lá, remarcar a tremenda actuação de Joel Margarita e da papia, houve bom também, entre outros, Leandro Bacuna. Agora, o que vai passar com nossa alinhação para a AUE? A AUE provavelmente nós não mira mesmo cara não, com a Gana, é partido contra San Martín, e se tem modificação, essa aqui não pode vir de defesa central, aqui não caminho da porta Bopomira, Jure Carolina tentando de alinhação no lugar de ser o Sean van Eyma of Jure Gary. E também, aí uma modificação de posição de volante criativo. Caminho da Jeremy Antonisson na posição de 10, pero provavelmente se tem cambio. Ele vai vir aqui no caminho de Bopomira, onde Brantley Cuas tentando, reemplazando Antonisson. Of aí também, que está Leandro Bacuna mais dilante e agora põe Godfried Rumarato como companheiro de Livano Conveniência de coração de volante de seleção de Corsol. Essa é a possível modificação no nosso país em Aue, mas é importante, 7 horas da noite, que nós vamos por uma revanche contra St. Lucia. Essa aqui estava da Turcos para Aue. Passou, nós vamos preparar agora para o Estádio Hercílio Ato para apoiar a seleção nacional. Se a não tem carte, vai carte ainda. Assim, não se ia no Estádio Hercílio Ato e ia na Cueva de Pantera Negra para apoiar a seleção nacional de futebol. Yes.